of Mine. En daarvan nog Ronan Keating en Loving Each Day. 12 minuten oer trein is het. Ja, het is 3 uur west. En dat betekent dat het weer tijd is voor een deelnemer van Liet om bij ons live een Noord te spelen. Want de Veskeswedstrijd is vanzelfs weer in volle gang. En er zijn nog 15 kandidaten Noord die het alle dagen hier bij Omroep Friesland gaan noemen live spelen maaien. Van die 15 kandidaten bleven er uiteindelijk 10 uur die in de finale strijden om de winst. Friesland vertegenwoordigt op Liet Internationaal in Denemarken. En je hebben we een drokte van je welste in de studio, want de verslijne formage van Fisk en de stereomachine is het bij u. En dat binnen dan Fakko Jan, Dennis, Hans en Jaap. Nou, welkom allejaar. Dankjewel. Ja, Fakko Jan, dat is de frontman van deze band. En ik begreep dat je hem er al even hoe die inhaalt, maar überhaupt die namen even nu te hoe het te toveren. Ja. Het is een bijzondere naam, eigenlijk. Ja, nou ja, goed. Dat is misschien ook wel een beetje de bedoeling. Dat het een beetje hing in bloed, dus dat hopen we. Maar het is in principe een samenvoeging van Fisk. Aan de ene kant, ik heb eens een keer meedoen als singer-songwriter. Contest, ik weer een wedstrijd. En toen dacht ik van ja, kom ik op als Fakko Jan van der Ploeg. Dat is misschien ook net zo heel erg rock'n'roll. En een van mijn grote voorbeelden is Fish. De Schotse zanger uit de jaren 80, 90. En dus ik dacht Fisk, dat was mooi. En nou ja, we gingen al eens een keer de stereomachine. We hadden een stereomachine bij ons. Dus dat wie de combinatie weer op een gegeven moment maken. En toen zeiden we van, nou, je mag dat ik maar bij Bloeien. Want door het Bloeien eeuwig ziekje naar je namen. Ja. Nou, hij bleef hingen, dat is duidelijk. Ja. Je bent begon Eileen met het doel om Engelse covers te spelen. Ja, klopt. Uiteindelijk draaien we je hem geregeld bij Omroep Friesland met Frieske muziek. Ja. Wat is er gebeurd? Ja, nou, dat is inderdaad heel bijzonder eigenlijk hoor. Hoe zo'n soort processen gaan. Ik denk dat we hadden al 4 jaar wel een grote ervaring in het covercircuit. Ik mijn eigen werk en ik denk 2 jaar verleden hier ik hier eens een keer een Fries Veskes kunnen. Dat lei het hield niet op de planken. En ik zei, vind het leuk om dat mij mee op te nemen. En eigenlijk begon daarmee de Fries-talige reis. En dat vonden we eigenlijk wel mooi. Dus dat nummer hebben we opgenomen. Toen hebben we nog een nummer opgenomen. Nou, en daar hebben we eigenlijk mee in hingen bleun. En het gaat eigenlijk zo ver dat we nou meer Engelstalige covers voor Fries. Dus die willen we ook vertalen in het Fries. Dus we hebben dus zin zetten op het Fries, ja. Oké. En wat wie het moment dat je hem zei, nou dan maar weet maar een lied mij dan? Nou, we hingen dit nummer Magneet, wat we straks aanspelen. En toen kwam Jaap mij, volgens mij kwam toe Jaap mij het idee van, hey, lied is er, hè. En we dachten van, nou, dit nummer, we vinden het een leuk nummer. En we hebben protovillen in muziekmeidjes. Dus we zijn van, nou, wie doet gewoon mij? En voor mij zit er ook nog een persoonlijke motivatie achter. Betocht ik me krijgen. Want ik denk dat het wel een jongetje niet verliezen is dat ik voor het eerst een Fries Veskes had in mijn studentenkamer. Misschien is het wel langer lien. En dat heb ik toen, ik weet niet eens waarom, heb ik toen een instituut voor lied toen. En heel professorisch. Ik hier iemand die een netwerk of iemand die een ervaring in de muziek. Dus ik heb een neef van mij, die wennen boven zijn ouders in de kledingzaak. Hebben dat toen heel professorisch tussen de BH's en de slagjes opgenomen. Ik heb dat instuurd. En vervolgens kreeg ik een hele tijd geen reactie. En ik volgens mij weet in de week dat het lied, het Songfestival toen weer. Toen had er een brief op een matte van beste Fakko. Mooi vestkindje, maar doe best aanwezen. En laat het geen ontmoediging wijzen om de volgende keer weer in te sturen. Nou, dat is dus nou een jongetje nieuwe letters. Ja. Dus nou hopen we dat we maar een beetje meer ervaring, maar liekevolle willen. Misschien iets beter doen. Ja. Nou, willen, dat spat er wel van nou. Dat is wel te zien. Ja. Magneet, waar gaat het hoor? Ja, het gaat eigenlijk hoe een Hans heeft het skreun. En het gaat over een man of vrouw die eigenlijk zijn geliefde van zijn leven net los laten kennen. En dat hebben we eigenlijk vervat in eigenlijk maar een paar woorden. En er zit net zo heel veel tekst in, maar het is een beetje een uptempo nummer worden. En wel heel vrolijk. Dus, maar het gaat eigenlijk over een heel... ik kan die net loslitten, dat is eigenlijk het thema. Ja, ik kan de vraag aan de stellen, maar ik zit toch Hans even doen. Is het autobiografisch? Natuurlijk. Dat gaat het vaak, hè, maar leert de Veskes. Ik wil je een vreetje om je hem plak in te nemen achter de microfoon. En dan ken ik meer door deze als heel blied om te kondigen dat Fisk en de stereomachine hier in de studio van de Middag van Friesland is. En het noemen dat ze de spelen zullen wat misschien wel in die finale komt, maar daar sto ik invloed op. Maar dat vertel ik dadelijk wel. Het nummer Magneet. Oh, zo vaak stond, maar niet leert.
zo vaak afwezen, toch niet bekeerd. Als een magneet hing ik om die hinnen. Wat ik echt doe, is me net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van daar. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van daar. Ben ik alleen, dat bloest in mijn kop. Maar ben we together, oh, dan denk ik, stop, stop. Want als een magneet, bloe ik kon die hingen. Oh, wat ik echt doe, dan is me net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van die. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van die. Oh. Nee, ik kom net meer los van die. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Zelfs als ik bij haar ben, fluister ik die namen. Want als een magneet, bloe ik om die hingen. Oh, wat ik echt doe, dan is me net meer los, nee. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van die. Dus jong, ik liet mij vrij, dus jong, ik liet mij vrij. Dus jong, ik liet mij vrij, ik kom net meer los van la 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 la. Oh, ik kom net meer los van la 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 la. Ik kom net meer los van die. Fisk en de Stereo Machine en Magneet in de midi van Friesland. Hartstikke live alle jaar hier. Nou, Fokke Jan, kom er nog even bij. Want ik ben vanzelfs wel heel benijd. Wat ik heel leuk vind, is dat het een uptempo nummer is. Ja. En dat gebeurt toch niet zo vaak bij Lied. Nee. Dit is bij u in de studio de eerste echt uptempo nummer. Oké. Dus Nou ja. dat ga je hem al voor. Ja, hartstikke mooi. Ja, hartstikke leuk. Hey, en de grote vraag is vanzelfs, wat denk je hem zelf? Wat hopen je hem? Ja, goh, daar hebben we het wel even nog aan, Juster, tijdens de vergadering. En we doen natuurlijk net maar om... We hopen echt dat we terug kunnen. Dat zou mooi wezen, daar heb ik zin in. We hebben, wat ik correct al zei, we hebben protte willen. En we hebben een protte willen aan. En als het zo bloed, wil we heel graag verder. En natuurlijk longt Denemarken. Dat is een voor trouwens, maar goed, dat zullen we dan wel bij. Maar het zou wel fantastisch wezen, dus ik zou zeggen al je stemmen. Ja, nou dat kan oer een paar dagen, want oer een paar dagen hebben wij de laatste deelnemer van Lied in de studio hier. En dan smieten we alle lijnen iepen. Okay. En dan wij het publiek ook mij stemmen. Vanzelfs had de jury ik nog een stem, dus het wordt een combi tussen jury en publiek. Maar ik wil je in elk geval een hele grote willen wens je me alles. On het nummer zult net lezen. En ik onder willen absoluut zeker net. Dankjewel voor je komst. Fisk en de Stereo Machine. Dit is de midi van Friesland. De midi van Friesland.